Morgen. Goedemorgen. Hoi. Mag wij bij hem komen? Jazeker. Tuurlijk. Nou, dan moet ik eerst ik moet eerst naar mijn biëntje, want die moeten net ombronen. We zitten weer correct op de verkeerde plaats. Wel, nee, maar waarom? Zit je om het bijst? Ik moet eerst naar de biëntje, want anders krijg je het pekbiëntje. Ben je niet al lang? Ben je hem echte? Ja, wij ben trouwd in 22. Ja, 22 is zo lang. 23, sorry. Tje, ben ik alweer fout. Zo lang wennen we hier, ik ja. Dus dik 40 jaar. Twee broers van mij wennen in Canada. Daar ben ik vriend hier nog west. Prachtig mooi. En Jo, wie net mooi? Ik kom net in het vliegtuig. Nee, ik stuur hem alleen voor die. Ik doe het net. Nee? Ik heb nachtmerries. Ja, we zo'n 3 keer nou te vregen. Tante, die wennen dan ook in Canada. Die vregen, nou tja, ik wil graag dat mooi is. Dowie. Nou, ik zei, soort, ik zou graag erom, ik doe het net. ze doet Nee, ze doet net mooi. Ik heb van uw zaadje, ik ben zeg maar onwennig. Jo, hoe net is lollen? Nee, ik hoef net niet lollen mooi. Nee. En wat doe je dan, Salthuis? Dan mag ik graag een puzzelen. Ja, een Legpuzzel mag ik graag doen, vind ze Nou, mooi. en ik ben ik denk wel van haast. Nou, ik loop van wat 35, 37 jaar en lees met hem. Op squalen. Op squalen. We hebben hem bij hem, maar ik ben alle eerst met hem. Jo, zelf geen mee? Wij hebben geen bij, helaas net. Nee, dat is dus net gunt om het zo maar te zeggen. Ze kenden nou zijn wurgvolle meren, Ja, maar toen die tijd, dan wie dat heel oors en dan ging dat zo vlot net. En we hadden een soort ding, maar het is us helaas net Nee. lukt. Nou, Jammer, en, maar dan geniet je natuurlijk ik weer van de oren dingen te jaren. Dat is ik prachtig mooi. En als je een jongen dan maakt weer naar het dorp staan, dan maak ik wel dat maar Michiantico daar, dan maak ik weer jongen, vind ik machtig. Vind ik geweldig. Ja, vind ik prachtig. Ja, maar met zangemis, dat kun je dichterbij ook brengen en het kun je uit de kook groeien. Absoluut. Ja, nee, Dat is heel veel in de regen geweest. Absoluut, Dat- zonder dat meer. is Ja. toch wel. Maar wij hebben wel het genoot van die daar bent de zuster, die in de buurt aan. Nou, die hebben 2 dochters. Nou, die zijn bij ons opgegroeid. Ja. Nou, iedereen die werkt gedaan en die koopt verzwaring. De oudste heb ik in badhand. Nou, en die had nou 3 weken geleden ik een baby kreeg. Nou, ik viel me echt een beetje bij. Prachtig. Ja, ik Prachtig. viel mooi. me een beetje bij en dat is tante dat is tante een beetje. Nou?